als kind ben je dan in je hoofd is alles vele malen groter. Als je op een festivalterrein komt waar een paar dagen geleden een feest was. Dat gevoel heb ik altijd een beetje als ik door windschoten loop. We heten niet voor niets Sodom. Het is een rotswand waar tegen je op leert klimmen. Je eindigt bovenop je moet opnieuw beginnen. De kern is wel dit, is wel echt windschoten. Sodom verwoord Sodom. Duip gewoon. Tot in het zand. Sodom leeft. Licht in het duister. Meer afstand. Als een magneet trekt ze me aan.